Politie zal niet rusten. Dat zijn de woorden van de politiewoordvoerder van Curaçao, Maurits Rosalina. Het Curaçaose politiekorps zal niet rusten voor de moord op adjudant van de Koninklijke Marechaussee. Toon Brood is opgelost. De 49-jarige Brood werd in de nacht van vrijdag op zaterdag in zijn eigen huis doodgeschoten. De moord heeft flink veel losgemaakt op Curaçao, maar ook in Nederland. Brood was een zeer gewaardeerde collega. De politie kreeg iets voor middernacht een melding dat een vrouw om hulp schreeuwde vanuit haar huis aan de Reigerweg. Uit onderzoek bleek dat Toon Brood samen met zijn vrouw aan de achterkant van hun huis zat toen ze een geluid hoorde. Toon stond op om te kijken wat er aan de hand was en even later hoorde de vrouw een schot. Daarna kwamen 3 deels gemaskerde en gewapende mannen naar binnen en hebben de vrouw bedreigd. Ze hebben geld en autosleutels afhandig gemaakt en nog een deel van het huis doorzocht. Daarna zijn ze vandoor gegaan met de auto van het paar. Brood was op slag dood. Ambulancepersoneel kon niets meer voor hem doen. De auto is inmiddels gevonden, maar de politie roept alle inwoners op hun camerabeelden te bekijken of ze iets zien van een oranje Chevrolet Beat die in de nacht van vrijdag op zaterdag van de Reigerweg in de richting van Vet